Last night she said, oh baby, I feel so down. No, it turned me off when I feel like... Ik heb vandaag een look voor jullie die is echt super apart en helemaal niet draagbaar ofzo, maar look at it. Het is zo tof. Het is een look voor de mannequin modeshow. En ik heb deze afgelopen woensdag op school gehad en ik dacht, deze moet ik jullie gewoon laten zien. Ik update sowieso heel weinig over school, terwijl ik het echt heel erg leuk vind. Maar het is zeg maar heel erg basic allemaal tot nu toe. En nu gaan we echt de looks doen en dat is echt super tof. En sowieso dit. Toen we dit gingen doen had ik er gelijk ook helemaal zin in. En dit is gewoon zo top om te doen. We moesten het zeg maar van een plaatje namaken en op dat plaatje had ze het zo. Echt roze met wit. En de wimpers. En op school moesten we eigenlijk zwart erbij doen. Dat was wel een stuk moeilijker. En dan werd het ook meer paars. Dat vond ik heel erg zonde. Want ik vond dat wit en dat roze echt heel knallend en tof. Dus dat heb ik nu zelf ook gedaan. Ik heb hem op school alleen niet afgemaakt met wimpers helemaal. En normaal zou ik hem ook helemaal met lippen doen. Maar ik ben ziek geworden en daardoor zijn de updates ook een beetje ingeschoten. Sorry daarvoor, maar ik was echt heel erg ziek. Maar dit is dus een look om van die van ver af is bedoeld. Mensen bij een modeshow zitten, bij een grote modeshow zitten ze nooit dicht op. Omdat de belangrijke mensen altijd vooraan zitten. En als ze dichtbij zitten, moeten ze allemaal omhoog kijken. Dus ze zitten allemaal heel ver af. Dus willen ze de make-up wel op laten vallen. Ze tekenen het gezicht er zeg maar op. Dus daardoor plakken ze de wimpers er ook wel eens onder. Ik heb dus mijn eigen nieuwe onderste waterlijn gemaakt. Dat is echt tof. En hij zit zeg maar op mijn huid geplakt. En het blijft nog best goed zitten. Het voelt alleen echt niet prettig. Daardoor krijg je echt een stuk oog erbij. Dat is echt heel apart. In het plaatje zag je het ook niet meteen. En ik heb ook mijn wenkbrauwen heel erg overdreven bijgetekend. Het is zeg maar echt de bedoeling dat je het gezicht erop gaat tekenen. Ik vind dat echt heel tof. Ik ben ineens helemaal into die make-up. Ik wist helemaal niet dat het zo werkte. En ik vind het zo ontzettend tof. En dat je zo erg je creativiteit erin kan gooien. Ik vind het zo... Hij is zo mooi. Ik vind hem zo tof. Het lijkt me echt heel, heel lastig om dit te dragen. Omdat het zeg maar best wel irriteert. Maar ik vind het echt heel stoer. Ik hoop dat jullie het ook leuk vinden. Ik heb mijn best gedaan. En veel plezier. So I turn around. Oh babe, I don't care no more. I know this for sure. I'm walking out. No, yeah. I'm in town for just about 15 minutes now. Baby, I feel so down. And I don't know why. I be walking for miles. Oh, they don't understand. No girlfriends, they can't understand. Your grandsons, they won't. Turn around.